Mees, nog 1 minuut. Ik ben die onzinverhalen over het Haagse gedoe zo ontzettend zat. Ik zou alleen maar gaan voorlezen, toch? Of niet? Stel je niet zo afgrijzelijk aan. Ik betaal je er toch voor? Je mag wel wat meer respect tonen. Ga ik nu een preek krijgen over normen en waarden? Nou, dacht ik niet hoor. Het voorlezen ben ik spuugzat. Zoek maar een ander. Die vent? Ik denk dat hij nog steeds de baas van het land is. Succes ermee. Meneer Van Tilburg was anders wel een goede premier, hoor. Ach, neem het hem toch niet zo kwalijk. Hij is tenslotte muzikant, alleen het lukt nog niet even. Dat verbaast me niks met zo'n instelling. Hij is wel een goede zanger, hoor. Goed dat je er bent. Ga even zitten. Hé, wat moet je, ouwe? Je laat me schrikken. Het spijt me van vorige week. Maar ik wil dat je me mijn kranten weer gaat voorlezen. Ik wil op de hoogte blijven. Ik heb je al gezegd, je zoekt maar een ander. Ik heb geen zin in die levenslessen over eigen verantwoordelijkheid. Ik bied je het dubbele van wat ik je gaf. Zeg maar zelf, 100 gulden per week is meer dan die consumptiebonnen waarvoor je in de kroeg staat te zingen. Hé, niet zo arrogant, hè? Dat kroegenleven voor mij, dat is vele malen interessanter dan dat politieke, hypocriete gedoe van jou. Dus je doet het. Oké. Okay. Voor het geld, ja. Maar dat gezeik van jou, daar heb ik absoluut geen zin in. Oké, afgesproken. Tot morgen, dan. Succes met je ronde. Haal dat ding uit mijn gezicht. Zijn mevrouw vannacht ook. Welterusten, meneer de president. Slaap zacht. Daaruit bleek dat hij inderdaad van foute figuren kostbare metaal had gekocht waarvan hij had moeten weten dat die niet eerlijk waren verkregen. Nou, dat was wel weer het portie nieuws van vandaag, hè? Kom, ik breng naar je kamer. Dat wacht nog even, wacht even. Dat voorlezen, dat is toch eigenlijk niks voor jou? Waarom ga je niet echt je droom achterna en het podium op spelen, zingen? Nee, je kunt het altijd wel goed verwoorden, hè? Je hebt altijd wel je woordje klaar. Ja, dat is misschien wel zo. Maar waar woorden tekort schieten, spreekt de muziek. Dus jouw talent is misschien nog wel waardevoller dan dat van mij. En talent verplicht. Misschien heb je wel gelijk. Zo, op naar de kamer. Nou, Mees. Laat maar eens horen dan. The stage is yours. Ja, maar hoe moet ik voor je spelen dan? Ik heb niet eens een gitaar bij me. Staat in de coulissen. Ja, hoe kan ik mijn akkoorden lezen? Ik heb niet eens fatsoenlijk licht. Nou, kom op man, ik wil wat horen. Hier heb je spotlight. Nou, grijp het moment. Spelen. Wow.
was zo Gers, jongen. Die luxe was helemaal vol. Zie je wel. Ik wist wel dat je het kon. Gaan we het nog vieren in de kroeg? Nee. Ik ben helemaal kapot, jongen. Ik heb me echt helemaal gegeven. Goed zo. Meneer van Tilburg zal trots op je zijn. Ik hou van je. Kom snel naar huis. Toch nog wat passie over.